Het is vandaag alcoholvrijdag. We zetten de hele dag soepen. Whisky 5 anus. Dat is helemaal mijn kont smijt. Dat maakt mij een tampon in de anus. Dat net als soep me ook niet maakt. Godverdomme, kut ding, jezus. De hoenekop is hoe het ontstaan is, het repeteren alleen al, dat begon al met bier. En het gaat altijd hoe bier en dan waren ze binnen. Ja, daar is een prutte dronken meisje om die heen. Nou, en ik had een hekel aan dronken meisje als ik zelf nuchter ben. Oh, Emiel. Doe maar even een 6 hoog. Want ik... Ja, je blijft erop. Ja. Nou, zag er wat dan. Je moet een hoog zetten. Dus krijg je een heel. We hebben nou de cola bieden, man. In beide. Ik kan nog een spikkerbroek om die, want die oren die meuren mee, jongen, dat die net jongen. Ja, nee. Nou, voornamelijk een reek. Godverdomme, reek, zwet. Mercedes. Daar hebben we zeker 2 spikkerbroeken, deze had ik gewoon in en die oren, daar rookte ik van hem, ja, dan word je stonk met daar, jongen. Die van die net. Kan dat? We zitten in een blede belen op de rask. We hebben nog dit is gewoon een weining wat we hier nog gehuurd hebben, weinig. En we zitten hier nu op de raas. Nou, ik had hemdje aan en Emiel zit hier in een blede bel. We had zwet op een snor staan. Het jat er een beetje bij, dus dat ik op een gegeven moment denk van... ik kan me moeilijk vaststellen dat ik, ja, misschien was dan zo'n soort optreden, ja, dat zeg maar, de rodies alles van die kleer zetten. En als er zelf vlak voor het optreden opkomst, hè, en die show dost, en daar 2, 3 bier, en dan was ik gelijk weer vol. Maar ja, wie je na die tijd gaan we altijd even de tent in, en dan steek ik achter de t-shirt te verkeerpje, en dan, ja, dan is het gewoon slap ouwe hoeren. Maar ik had het echt wel een paar keer die dat ik zelf de Bobby en dat ik dan daar nuchter tussen stond. Nou ja, dat is gewoon net leuk. Ik is alleen bij de station. Ja, ik zal alleen naar de zee. Sowieso, jongen. Hey, jongen, later.